In de wijk Jereveen-Midden worden de komende tijd 52 verouderde nijbouwwenten sloopt. Hier in de Vermeerstritte moeten de laatste bewoners de kaai voor 1 september inleveren. Dat de huizen sloopt worden moeten, snappen de bewoners wel. In mijn ogen was het helemaal nodig. Ja, die huizen die waren heel slecht, zeg maar, aan toe. Dus dat was echt Het huis had zijn beste tijd gehad. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, komen wel terug. Als eerste, voor de huisbuurt. Heel leuk hier. Gezellig. Het doel van de investering is om volle dwarsemer hierwenten te krijgen. Maar zonnepanelen, maar ik zonder gasaansluiting. Op dit moment wordt er op heel veel plekken gewerkt. Wij zijn natuurlijk ook gehouden om onze verduurzamingsregels te gaan waarmaken. Dus onder andere krijgen al onze nieuwe huizen ook zonnepanelen. De woningen die hier terugkomen die zijn ook gasloos. Dus daarmee zorgen we er ook voor dat de woningen veel duurzamer worden.